professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat vindt er nou weer uit? De professor, maar Piet Patat wil helpen mij eten zien, maar alleen als er nergens aankomt. Uit zijn als Piet het zeit. Maar dan keert de telefoon. Zo, ik maak je de saus vast in je verkleren, hè? Denk even om de spaghetti, professor. Dan neem ik de telefoon op. En geen grapjes als ik voort ben, hè? Oh, nee. De professor is alleen. Hij houdt de Panama spaghetti goed in de gaten. Krijgt lange wiermen. Maar zou er wel genoeg wezen? San liet pakje voor alle keer. Hij kan alles wel op. San honger had er. Misschien kan ik Pieter wel even helpen. Oh nee, ik zou hem zo overal afbluwen. Nou ja, maar als wij nog net genoeg, papa... hoe heet het ik alweer? Papaghetti, hè? Nou dan, nou, wacht even. De professor kan het net litten. Hij helpt het uitvinden spoeier uit de boesen. Zo. En hij docht het lid van de pannen af. Hé, de slieten ben krutter worden. Maar er kan nog wel wat bij. Een heel liets beetje poeier maar. Hij houdt het poetsje boven de Panama spaghetti en begint te struien. Nou, wat is dat nou? Het poetsje valt uit zijn kniepootje midden in de spaghetti. Oei, dat is mis. Nou, te volle poeier, als dat maar goed komt. Het komt net goed. Het lid van de pannen wordt omheen gedrukt en valt op een vlier. Haast op het jen van de professor. De spaghetti wordt langer en langer en groeit en groeit. Hey, ho! De slieten hingen jaloer het gostel heen. De professor pakt het lid van de pannen en beziekt het er weer op te dwaan. Daarin zware sliert, geef er in de pannen. Daarin zit ik hem. Waarom? Maar het jouwt alle gerneerd. De spaghetti kroept over de vlier en op de tafel en de stwollen. Het hele onrecht luidt al vol. De professor hipt heen en weer om de slieten zin te houden. Maar er komen heel tijd meer bij. De deur van de keuken gaat open en daar staat Pieter Patat. Hè? Hij wil wat sissen. Wat? Hey, professor, wat doe je erin? Nou, ik voel... Ja. Weer ontbargen best, maar uitvinden spoeier, hè? Doe wat, professor. De spaghetti kroept me al in de jas. Nog even, dan zit de hele beste boot vol met spaghetti. Het komt al uit de squastie naar Komt al de boeten. spastie naar boeten. Pieter, weet net wat er dwaan had. Hij draaft de wal op. Daar stenen de orenbisten ekkel. Vetje Vieter en Ronke de Mal. Ronke, jongen. En Titus trompet. Die boot die zingt daar nog door al die spaghetti. Professor, kom gauw. ik moet hem wat uitvinden om die slierten in de pannen weer om te krijgen. Maar wat? Nou weet ik al wat. Waar hakt mijn waarom-fluitje ik alweer? Hij viel in alle boesten van de jas. Jean, waar is het? Oh ja, daar is het al. En dan begint er een stadig wiske te fluitsen. De slierten spaghetti kroepen verom uit de squastien en van de tafel en van de stwoon. En even later zitten ze weer in de pannen. De bisten doren nou ook weer in de boot te komen. Pieter Patat rent de keuken in, pakt de professor bij de eren en zet hem boetende door. Eruit en net weer in de keuken komen, professor. Nee, Pieter. Die jongens eten ze alle jaar lekkere spaghetti. En er is voor elke nien genoeg. Ik voor de professor. Echt voor de professor. Professor? Ja, lekkere papaghetti.